Je ziel is een beetje vreugd of zo. Het lok en het zin, hoe ben er is, mijn moord en hij doet, de king van mijn leven, die in de zou doen, het hert van Fryslân, het hert van Mient Hof. Wij hinderen wij naar de stoepa. Trek je niet?